Een theater, dat was helemaal niet de bedoeling van de Veghelse bouwer die 10 jaar geleden deze oude fabrieken kocht. Maar wij dachten in eerste instantie een distributiecentrum te realiseren. Daar zijn wij in Veghel goed in, food, dus distributiecentrums en een beetje geld verdienen en naar de volgende klus. Maar hij viel als een blok voor het gebied en besloot dat het behouden moest worden. Streekdorpje Veghel en dan zo'n industriële explosie van gebouwen. Echt in het bouwjaar 1915 tot en met 1965 is hier eigenlijk in alle bouwstijlen van die tijden is hier gebouwd. Ja, dat is stad. In het gebied zitten nu bedrijven en culturele instellingen samen. Het nieuwe theater met 700 stoelen is de kers op de taart. Dit is groot. Je komt binnen en dan denk je, potverdorie. Ze hopen ruim 30.000 mensen per jaar naar het theater te halen. Dat zijn er meer dan nu. De gemeente heeft meebetaald, maar de bouwer gaat de exploitatie doen van het theater. Net als van de rest van het gebied. Tot op heden ben ik dik tevreden en mijn broer, onze Frank, die mede-eigenaar is, die ziet het op een afstandje aan en die kan ook instemmend knikken. Dus, En zo moet een bijzonder stukje Veghel behouden blijven. Er zijn ook mensen die zeggen, ja, het is allemaal oude meuk. En de ander, maar ik hou er wel van de industriële. En het is gewoon, er is voor ieder smaak is er wel wat te vinden. Maar het is wel zo dat wij hier echt de show gaan maken. Dat is zeker zo. Ja, hij heeft een paar jaar nodig, maar wij gaan hier de show maken. Klaar is Stefan hier nog niet. Hij wil nog een hotel bouwen, bovenop deze silo.